De Bijbel zegt, God heeft ons lief gehad. En zijn liefde werd zichtbaar doordat hij zijn zoon heeft gezonden voor ons. Dank u, Jezus. Hij is voor ons aan het kruis gestorven. We hebben eeuwig leven. Wie in mij gelooft, zal leven. Ook al is hij gestorven, zegt de Bijbel, al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. Maar dan ieder die in hem gelooft, niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. En dit alles komt door de liefde van God. Hij heeft ons leven gegeven en overvloed. Hij doet wonderen door ons. Hij doet geweldige dingen. Dank u, Jezus. En dan kan ik dit woord omarmen. De Vader zelf heeft u lief. Dank u, Jezus. Laat ons elkaar beloven dat wij de liefde van de Vader niet zullen onderschatten. Maar zullen beseffen hoezeer hij ons lief heeft. God maakt vrij. Juiste key. God maakt vrij. Het is in die hoop. Leven. Ons verdriet wordt een lied. God maakt vrij. God maakt vrij. Dat stukje. Ons verdriet wordt een lied. Ik geloof dat God een expert is in de dingen die slecht leken te gaan in ons leven, om te draaien tot iets goeds te maken. Was het niet Jozef die zei, wat jullie mij ten slechte hadden bedacht, God heeft ten goede gekeerd? Staat er in de Romeinen, ik doe alle dingen medewerken ten goede voor hen die geroepenen zijn. God maakt vrij. God maakt nog steeds vrij. Het is in die hoop. Leven. En ons verdriet wordt een lied. God maakt vrij. God maakt vrij. Dus denk wat de voorganger vanochtend zei, dat in het dal maakte zij niet zomaar een dal, maar een dal van lofprijzing.
Maar er staat ook in diezelfde tekst dat Jozefat, hij stuurde niet zijn legermensen naar voren toen ze die strijd aan moesten gaan. Maar hij stuurde de Levieten, degene die God bezongen. En er staat letterlijk, ze zongen God met krachtige stem. Dat vertelt mij, als ik door mijn dalen heen ga, moet ik niet zachtjes zingen. God maakt vrij. God maakt vrij. Was het niet Paulus en Silas toen ze in de gevangenis zaten? En zij zongen Gods lof. Dat niet alleen hun ketenen losgingen, maar ook de ketenen van de mensen om hen heen. Wist je dat die lofprijs daar een kracht zit? Misschien bidt u al jaren voor uw familie, al jaren voor uw kinderen, al jaren voor misschien uw buren. Maar die doorbraak lijkt niet te komen. De Bijbel zegt dat op een gegeven moment kwam er een aardbeving en al die ketenen vielen los. En er was een gevangenisbewaarder en die zei: jongens, blijf zitten, blijf zitten. Maar het einde van het verhaal was dat die gevangenisbewaarder, hij zelf en zijn gezin, gered werden. God maakt vrij. God maakt vrij. In die hoop leven wij. Ons verdriet maakt een lied. U maakt een lied. God maakt vrij. God maakt vrij. Yes, Lord. I see you move. You move the mountain. And I believe I see you do it again. You made a way where there was no way. And I believe I see you do it again. I see you move. You move the mountain. And I believe I see you do it again. You made a way, hey, where there was no way. And I believe I see you do it. I see you move. I see you move. You move the mountain. And I believe I see you do it again. You made a way where there was no way. And I believe I see you do it again. Yes. I see you do it again. You know God can do it again. He will do it again. Yeah, yeah, yeah. I see you move. He moved your mountains. And I believe I see you do it again. You made a way where there was no way. And I believe I see you do it. Voor hen die het meer geloven. I see you move. God is moving your mountain. And I believe He will do it again. He made a way where there was no way. And I believe. Nummer wil ik lezen met u, nummer 21. Ik wist dat mijn tijd vandaag heel kort zou zijn. Dus de predik wilde prediken over een wolk van getuigen. Heb ik laten liggen en ik ga naar nummer 21. Voor mij altijd belangrijk geweest, dit woord. Sinds mijn jongelingsjaren. En mijn eerste tekst lees ik straks met u die ik heb geleerd. En die ik vaak heb gebezigd. Onder vele omstandigheden. Vers 7.
Ik begin bij vers 6. Toen zond de Heere vurige slangen onder het volk. Die beten het volk, zodat er velen van Israël stierven. Daarop kwam het volk tot Mozes en zeide: wij hebben gezondigd. En daar begint het mee. Als we met God in het reine willen komen, dat we onze zonde voor ogen zien. Wij hebben gezondigd. Want wij hebben tegen de Heer en tegen u gesproken. Bid tot de Heer, dat hij de slangen van ons wegdoet. Toen bad Mozes ten gunste van het volk. En de Heer dan zei tot Mozes: maak een vurige slang en plaats die op een staak. Ieder die daarna ziet, wanneer hij gebeten is, zal in leven blijven. Toen maakte Mozes een koperen slang en plaatste die op een staak. En wanneer een slang hem gebeten had, op de koperen slang de blik richtte, op de koperen slang, op de slang de blik richtte, bleef in leven. En deze tekst verbind ik aan Johannes 3, vers 16. Zoek met me op Johannes 3, vers 16. Daarmee is Johannes 3, vers 16 verbonden. Even zien. En daar staat, ik begin bij vers 14. En gelijk Mozes, vers 14, de slang in de woestijn verhoogd heeft, zo moet ook de Zoon des Mensen verhoogd worden. Opdat een ieder die gelooft in hem eeuwig leven hebben. Zoals Mozes in de woestijn de slang verhoogd heeft. De mensen moesten opzien naar een koperen slang. Allemaal die gebeten waren door die slang. En waarmee die slang hen gebeten? Ze waren ongehoorzaam tegen Mozes. Ze waren ongehoorzaam. Ze wilden niet luisteren naar hem. En toen was God woedend daarover. En hij heeft die slangen gestuurd. En die beten de mensen. Het waren giftige slangen, zegt de Bijbel. En dan zegt Gods woord, ik kan niet lang over praten, gelijk Mozes de slang verhoogd heeft in de woestijn. Zo moet ook de Zoon des Mensen verhoogd worden. Dat is Jezus. Opdat een ieder die gelooft in hem eeuwig leven hebben. Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren Zoon gegeven heeft. Opdat een ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. En voor ons is duidelijk in deze tijd dat niet een slang verhoogd moet worden, maar dat Jezus verhoogd moet worden. Wij denken bij het horen van het woord slang vaak aan de tegenstander. Want een slang verleidde Eva. Eva werd verleid, niet Adam. Verleidde Eva. En daardat men denkt over die slang als de duivel heeft Eva verleid. En overal waar bepaalde culturen een slang zien, dan vinden ze het vreemd, demonisch. Er zijn een paar volkeren die anders over denken. Ik was een keer om te spreken in Frans-Guyana. Via Parijs kwam ik in Cayenne. En ik moest spreken. En ik liep door de straat en ik zag de winkels waar men boeken had, kookboeken had. En de koffer van het boek was er een slang. Een gevulde slang. Wij Surinamers denken aan gevulde sopropo. Is een groente.
Bitter is het, maar heel gezond. En zij hadden gevulde slang. Het zag er smakelijk uit. Maar ik dacht, en het was delicatesse. Het was heel belangrijk voor de Fransen om te eten. En in sommige landen wordt slangenvlees gegeten. De Chinezen, niet wat tante Irma, eten slangenvlees. De Ghanese, Pastor Bediako, Pastor Owusu, ja, eten slangenvlees. Oké? Maar wij niet. Wij bestraffen slangen. Maar dit wordt aangehaald van slangen, wordt aangehaald in verband met Johannes 3, vers 16. En voor ons is het belangrijke boodschap dat God ons lief heeft. Vandaar de liefde heb mogen ervaren bij alle dingen die gezegd werden. Ik heb meer zitten janken daar op mijn stoel dan luisteren. De liefde was geweldig. Maar laten wij ons richten vandaag op de grote liefde van God. De Bijbel zegt, God heeft ons lief gehad. En zijn liefde werd zichtbaar doordat hij zijn zoon heeft gezonden voor ons. Dank u Jezus. Hij is voor ons aan het kruis gestorven. De Joden moesten kijken naar die giftige slangen. En dan werden zij genezen van die slangenbeet. Die koperen slang. En dan gingen ze niet dood. Maar ze konden leven. En wij nu in deze tijd, wij mensen, moeten naar Jezus kijken, omhoog kijken. We moeten hem toelaten in ons leven. Opzien naar hem. In hem geloven. Dan gaan wij niet dood. De eeuwige dood. Maar hebben wij eeuwig leven. Wij gaan niet de tweede dood sterven. Alleen maar die eerste dood. En Johannes 1 vers 12 lezen we. Doch alle die hem aangenomen hebben, heeft hij macht gegeven. Om kinderen Gods te worden. Alle die hem aannemen. Die hem aanvaarden. Ik lees uit verschillende vertalingen. Die in hem geloven. Een andere vertaling zegt die hem opgenomen hebben in hun leven. Weer een vertaling zegt die hem ontvangen hebben. Zie je dat allemaal? Laat me nog een keer zeggen. Aannemen, aanvaarden, in hem geloven, opgenomen hebben in hun leven, ontvangen hebben. Allemaal verschillende vertalingen over die hem aangenomen hebben van de NBG-Bijbel. Die gaan niet verloren. Die zijn behouden. Zijn niet verloren in de zonde, in de ongerechtigheden. Niet verloren in de dood. Maar zijn behouden, hebben eeuwig leven. Dus we leven ook na de eerste dood. Hij geeft ons eeuwig leven. Dus we leven ook na de eerste dood. We hebben geen deel aan de tweede dood. Maar we blijven leven. Oké? Voor de eerste dood, zoals nu, wij leven. Bij de eerste dood, wij leven. Na de eerste dood, wij leven. We hebben eeuwig leven. Wie in mij gelooft, zal leven. Ook al is hij gestorven, zegt de Bijbel, al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. Maar dan ieder die in hem gelooft, niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. En dit alles komt door de liefde van God. God heeft ons lief. God, de Vader, heeft zijn Zoon gezonden. En hoor dat. Deze profetie was al profetisch. Want de Heere kwam voor de Joden. Hij kwam om de Joden te behouden. Om hen te redden. En dan profeteert de Heere zelf. Hij spreekt deze woorden uit. Want al zo lief heeft God de wereld gehad.
Niet alleen maar de Joden, maar de Heer profeteerde toen al. Hij heeft de wereld lief gehad. Dat is geweldig zeg. Het werd toen totaal niet aanvaard dat onze Jezus ook was voor niet-Joden. Het is later in de handelingen der apostelen. Toen Petrus een visioen kreeg. Toen was het Petrus? Ja. Hij moest gaan naar Cornelius. En hij zag het beeld. Dat hij onrein dingen moest eten. Hij zei, Heer, dat ga ik niet doen. Dat ga ik nooit doen. Zegt de Heer, wat ik rein heb verklaard, kan je nu onrein verklaren. Dat is profetisch wat toen gebeurde. En toen ging door een wonder de ogen open van de apostelen. Het was na Pinksteren. Pinksteren was voor de Joden. 3000 kwamen tot bekering. 3000 Joden kwamen tot bekering. Maar toen huisde Cornelius, zag Petrus in dat God over de Joden kwam. En de Heilige Geest heeft een krachtige bijdrage gehad om al die andere apostelen die in Jeruzalem waren te overtuigen dat God, de Heilige Geest, over de heidenen gekomen is. Dank u, Jezus. Maar zie je al de liefde van de Vader toen die openbaring, het geheimenis, nog niet bekend was? Toen nog verborgen was, heeft Jezus al gezegd, hij heeft de wereld lief gehad. Dat is geweldig. Toen al die Joden dachten, is voor ons, dachten de mensen, voor de Joden alleen. Nee, hij heeft de wereld lief gehad. De Heer houdt van ons. Hij heeft ons lief, mensen. Hij heeft zijn Zoon voor ons allemaal gegeven. Hij is aan het kruis voor ons gestorven. Hij heeft ons leven gegeven en overvloed. Hij doet wonderen door ons. Hij doet geweldige dingen. Dank u, Jezus. En dan kan ik dit woord omarmen. De Vader zelf heeft u lief. Dank u, Jezus. Laat ons elkaar beloven dat wij de liefde van de Vader niet zullen onderschatten. Maar zullen beseffen hoezeer hij ons lief heeft. Hoe waren wij? Voor wij deel hadden. Of dat aanvaard hebben. De liefde van de Vader. We hadden gezondigd. Wij allemaal hebben gezondigd. Dat is heel erg voor de Vader. Het begon bij Eva en Adam. Wij allen hebben gezondigd. Oké? Niemand kan zeggen, ik heb niet gezondigd. Maar de Heer heeft God heeft ons een prachtige planeet gegeven. Ja. Maar helaas zijn wij niet altijd met de planeet dat God ons gegeven heeft omgegaan. Als je nagaat die ernstige klimaatcrisis waarin de wereld nu verkeert. Iemand zei gisteren, en dat is echt geen fabeltje, die zegt, mijn kleinkinderen gaan Zeeland niet meer kennen. Want iedereen weet dat over een 10-tal jaren een groot deel van Nederland onder water zal zijn. Mijn kleinkinderen gaan Zeeland niet meer kennen. Het was een ernstig programma die met een paar geleden werd uitgezonden. Komt door die klimaatcrisis wat nu heerst. Al die rampen die we zien, die gebeuren, al die overstromingen. Al die grote branden, die bosbranden die plaatsvinden. Het ijs van Noordpool dat aan het smelten is. We moeten niet denken wat er gaat gebeuren met Europa als het ijs van Noordpool gesmolten is. We moeten niet aan denken en men wil niet aan denken. Men heeft een waas voor de ogen. En gelukkig dat de regering zoveel miljarden uittrekt voor het klimaat. En heeft andere zei, ja, waarom zo voor het klimaat?
En beseffen hoe belangrijk het is. Oké, we hebben van de aarde die God ons gegeven heeft, heeft de mens een puinhoop gemaakt. De wereld heeft voor een groot deel de reddende hand van God afgewezen. We hebben de wetten van God niet altijd gehouden. We waren ongehoorzaam. We hebben zo menigmaal de wetten van God overtreden. We staan toe in deze wereld, is onrechtvaardig. Het is tegen de hand van God. God praat er anders, het woord praat er anders over. Lees maar uit Spreuken. Praat er anders over. We hebben toegestaan dat bepaalde mensen rijker worden. En anderen worden armer. Dat is tegen de wil van God. We vinden oorlogen heel normaal. Als we onze zin niet krijgen. Kijk nu hoe ze allemaal de messen scherpen daar in Oekraïne. Hoeveel soldaten Rusland aan de grens heeft gezet. Van Rusland en van Wit-Rusland, Belarus. Hebben ze heel wat legers geplaatst. Om Oekraïne binnen te vallen. En ik bid dat dat niet zal gebeuren. Dat de mensen hun hoofd gaan gebruiken. Maar er zou een wereldoorlog kunnen uitbreken. Maar we vinden oorlog heel normaal in deze zondige tijd waarin we leven. En toch durf ik te prediken. Anno 2021. Al zo lief heeft God de wereld gehad. Dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. Let wel, de hele wereld. Ook Rusland, ook Belarus, ook Oekraïne. Ook China. Ook Japan. Ook Latijns-Amerika. Ook Europa. Ja, ook Europa. Misschien het zondigste deel van de hele wereld is Europa. Hij heeft de hele wereld lief gehad. We zijn enige geboren zoon te geven. Wat een ieder die in hem gelooft. Niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. Hij kwam, ik ga nu afronden. Om ons te redden van de zonde. Amen. Hij kwam, onze heiland, om ons te redden van de zonde. Maar de Heer is op aarde gekomen om ons dienstknechten van God te maken. Dank u, Jezus. En de laatste, om ons te leren leven met elkaar. Hoe we met elkaar moeten omgaan. Om ons te leren leven met elkaar. God zegent u. Dank u, Jezus. Geef een applaus aan de Heer. Amen. Dank u, Jezus. De Vader leert ons met elkaar te leven. Heer, wij danken u voor uw liefde. Want al zo lief heb u de wereld gehad. Dat u enige geboren zoon gegeven hebt. Want iedereen in u gelooft niet verloren gaat. Maar die in hem gelooft niet verloren gaat. Maar eeuwig leven hebben. Dank u, Heer, van waar we ook komen, welk land ter wereld ook. U bent voor ons aan het kruis gestorven. In Jeruzalem, in Israël. Dank voor uw liefde, Heer. Dank voor Israël, Heer. Dank voor de vrede van Jeruzalem, Heer. Wij prijzen uw naam, o koning der koningen. Want u bent waarachtig, Heer. U bent wonderbaar, Heer. In de machtige naam van Jezus. Ik prijs uw naam, o koning der koningen. Want u bent rechtvaardig, Heer. U bent de Heer. Heer, zegen uw kinderen. Heer, allemaal die ziek zijn, Heer, help, Heer. Werk op een bijzondere wijze, Vader. Laat uw kracht zien, Heer. Laat uw kracht zien, Heer. In het leven van uw kinderen. In de machtige naam van Jezus. Dat de tegenstander ver blijft van uw kinderen. In de naam van Jezus. Wij prijzen uw naam. Halleluja, halleluja. Amen, amen, amen. God is goed.